Hey, hallo allemaal. Het is winter. Vinden jullie het ook zo koud? Hey, Gijs. Oh, juffrouw. Ik ben een sneeuwpop. Een sneeuwpop? Hoe bedoel je, Gijs? Oh, ik heb echt super ver gesleten en daarna heb ik allemaal sneeuwballen gegooid. Oh, en het is zo ontzettend koud. En nu ben ik ook helemaal koud. Nou. En nu voel ik me een sneeuwpop. Kom, doen we alles uit. En dan ga je lekker bij de kachel zitten. Oh ja. Ja, dan word je weer warm. Jas uit. Oh, ik kan het bijna niet bewegen, juffrouw. Oh, ik ben helemaal stijf van de kou. Ja, nou ga maar lekker zitten. Oh. En Oh. ik heb nog iets om jou op te warmen, Gijs. Oh? Ja. Een lekkere beker warme chocolademelk. Oh, dat is mijn lievelingsjuffrouw. Dat weet ik. Lekker warm hier. Alsjeblieft, goed blazen hoor. Vinden jullie het ook zo leuk om te sleeën en te schaatsen in de winter? Veel plezier alvast en kleed je warm aan. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag!